Volleybalbond is een van de beter gestructureerde sportbonden in dit land, dus mag er al eens gespioneerd worden. Mazeik staat na donderdag 1-0 voor in de play-off finale en heeft daaruit moed geput. Het gras duint in de eerste set in zijn talrijke aanvalsopties en ook het blok draait uitstekend. Hier Wout Wijsmans voor 9-13. Maar Roeselare is mentaal sterk en vecht terug. Van der Horst blokt uit en bij 14-13 mag Durden serveren voor de eerste set. Jan-Willem Roeks vindt opnieuw de blokhongerige handen van Van der Horst. Roeselare 1-0 voor, 15-13 in de eerste set. De 2,15 meter lange Martijn van der Horst is samen met Dennis van Kalster nauwelijks te passeren aan het net. En ook aanvallend loopt het uitstekend voor de West-Vlamingen. Durden en Engelen komen perfect op de hoeken en Roeselare domineert de tweede set compleet. Het wint die set ook met 15-7 en staat 2-0 voor. Een opdoffer waarvan Mazeik zich niet meer herstelt. De veer is gebroken bij de landskampioen. Chris Tange mag in de derde set al snel serveren voor de wedstrijd. De cijfers liegen niet. 15-9, een kurkdroge 3-0. Na twee wedstrijden in de play-offs staat het 1-1. We krijgen dus nog minstens twee matchen in deze finale. Roeselare heeft vandaag wel een serieuze morele tik uitgedeeld. Erik Gerrits is een aandachtig toeschouwer. Hij ziet dat Mazeik met Andrzej Urnaut start. Urnaut heeft zich in de vorige wedstrijd alweer eens ontpopt tot de joker van Mazeik. En bij het begin van de eerste set houdt hij zijn ploeg op gelijke hoogte met Roeselare. Maar Roeselare zet Mazeik wel de hele eerste set onder druk. Het blokt de Mazeikse aanvallers een paar keer stevig af. Na 9-8 slaat Roeselare een definitieve kloof. Durden serveert de setbal. En Van Kalster maakt af 15-11. De Roeselarense supporters geloven in een vijfde wedstrijd. Het Roeselaarse blok werkt ook naar behoren in de tweede set. Roeselare loopt 13-8 uit. Maar dan stokt de machine en Mazeik komt tot 14-12 terug. Albrecht Christina bezorgt Roeselare een vijfde setbal, maar Roeselare mist. En Mazeik komt langs zij en heeft op zijn beurt tot 5 keer toe setpunt. Roeselare doet het beter en heeft 8 setpunten. Maar de 8e is wel de goede, omdat de tweede scheidsrechter een fout aan het net heeft gezien. 17-16. Het publiek zingt en Danny van Kalster danst. Van Kalster, de sfeermaker bij Roeselare, heeft daar al reden toe, want Roeselare is in de derde set een klasse te sterk. 15-7 wordt het in die set. Morgen moet het dus gebeuren. Kan er fysiek of mentaal voor een van de ploegen een probleem zijn? Physically no, mentally nobody knows. Who can judge that? I don't think so. I don't think so. When you play a final, you want to win the title.